En ik wens je allemaal een prettige en vooral gezellige middag toe. En het zien alleen maar, de broederschap van de Blamousie zien alleen maar mannen en jongens. Ze hebben die witte pakken aan, ze hebben een masker op, zodat ze allemaal op elkaar lieken met een lange roeie neus. En ze roepen niks anders als ra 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 ra. En dan houden ze zich in die gezicht met wat verkersblozen. Dus als je een klappen krijgt van een klein jongske met een verkersbloos, accepteer dat gewoon, het huurt bij Stavelo. Dat is een soort ontvangst en daardoor kunt je dadelijk Pasen en de rest van het jaar allemaal goed beleven. Kijk, bij de entree van het museum, het is vandaag gesloten natuurlijk met halfvaste, zo'n voorbeeld van zo'n Blamousie, de wit gekleide monnik. En dan zie je heel duidelijk de tegenstelling. Aan deze kant het klooster en aan deze kant natuurlijk het volk, de stad. En die gingen tegen elkaar in. De baas van het klooster die zag, de monniken mogen niet meer mij vieren. En de bevolking die zag, nou daar weten we wel wat op, wie verkleedt ons ook als monnik. En dan werd ze niet meer, wie is nou de geestelijke en wie is nou het volk. Eigenlijk wel slim bedacht en ook wel een uiting die bij de vastelovend past. Een beetje dat anarchistische, dat een beetje tegen de hoor invloed. Het aardige van de halfvaste stoel in Stavelo is dat de deelnemers echt wat met het publiek doen. Het zien door ook het publiek wordt echt de stroom opgetrokken om met te doen. Kom mee. Le cirque du expert de Stavelo. Bon accueil, bon accueil. Maar het is hier zien van groot belang voor de halfvaste van Stavelo. Want dat duurt bij de vastelovend, dat is natuurlijk ook de zaak omdraait. En dat het volk kritiek moet geven op wat er door jou heen gebeurt met de politiek, met de actualiteit. Mark? Preferé, de mooie groepen, dat is voor de vrouwen. Oké, goed. Dus deze coureur, die werd tegen gezegd van oké, Mark, dit is van de mooie trofeeën. Maar eigenlijk prefereert zich